De krijgsman Muiden begint een complete groene wijk te worden. En vandaag gaan we het hebben over het Boerenhof. Het Boerenhof bestaat uit 16 exclusieve appartementen met riante buitenruimtes. En Eefje Voogd van Eefje Voogdmakelaardij gaat ons hier meer over vertellen. Eefje, wat leuk om weer in de krijgsman Muiden te zijn. We zijn nu bij de appartementen in het Boerenhof. Die zijn net in de verkoop gegaan. Kan je wat vertellen over deze locatie? Ja, we staan hier aan de rand van de krijgsman in Muiden. Op nog geen 12 minuten van de Zuidas. We staan echt te midden van het Kruidbos hier aan de achterzijde. Met eerste lijns uitzicht op het IJmeer. Dus echt aan de rand van de krijgsman. Je hebt van hieruit, vanuit het appartement, een prachtig uitzicht over het IJmeer. Krijgsman kenmerkt zich door heel veel groen en heel veel natuur. Maar ook door veel historie. Er zijn hier nog heel veel oude industriële objecten te vinden. Dat maakt het hartstikke in ieder geval extra leuk. Er zijn oude watergangen. Je kunt hier vanuit het Boerenhof met een bootje varen. Vanuit door de sluis heen bij de krijgsman richting de Vecht. En dan volgens ook het IJmeer. Dus het is een wereldstek. En als je dan hier zo in Boerenhof kunt wonen. En je hebt een fantastisch uitzicht over het IJsselmeer. En enerzijds en anderzijds de natuur en toch zo onderhand bereik van de stad, hè, die 12 minuten. Ja, dat is toch echt een feest. Wij zeggen wel eens, hier wonen is altijd vakantie. Er zijn al wat appartementen verkocht. Wie zijn jullie kopers? Ja, de kopers zijn eigenlijk heel divers. Er zijn mensen vanuit de krijgsman zelf die het hier al zo naar hun zin hebben dat ze weer willen doorstromen. Er zijn ook mensen die vanuit Amsterdam Centrum komen en zeggen, nou ja, we willen toch wel toch die stad onder handbereik houden. En ook willen kunnen blijven genieten van cultuur. Maar tegelijkertijd komen ze dan voor het groen en de rust en ook wel het recreatieve aspect. En iedereen die natuurlijk gek is met bootjes, die kan hier zijn lol niet op. Er zijn al wat appartementen verkocht hier in het Boerenhof. Hoe zien deze appartementen er eigenlijk uit? Appartementen zijn vooropgesteld groot en luxe. Vanaf 134 vierkante meter tot zo'n 242 vierkante meter. Maar heel bijzonder van indeling. Dat ervaar je ook als je het plattegronden bekijkt. Het is allemaal groot, ruimtelijk opgezet. Grote woonkeukens, appartementen met meerdere badkamers. Ja, en heel bijzonder is natuurlijk dat uitzicht op het IJmeer, dat ervaar je ook ten volle door bay-windows die worden aangebracht, waardoor je de hele gevel kunt openen. Nou, dat is echt magnifiek. Natuurlijk krijgen bewoners twee parkeerplaatsen. Er komt een grote gemeenschappelijke binnentuin, waar je echt gewoon ten volle van de zon kunt genieten, waar je gewoon met je loungebedje kunt gaan liggen en dat ook nog hebt. Bewoners krijgen ook gemeenschappelijk aan de overzijde van Boerenhof een zogenaamde overtuin. Dus daar kunnen ze dan bijvoorbeeld weer van de ochtendzon met elkaar genieten of anderszins. Ja, het wordt een heel mooi gebouw. Echt heel mooi. Mochten mensen interesse hebben om hier eventueel een appartement te kopen, waar kunnen ze dan informatie vinden? Ja, men kan even een kijkje nemen op de website www.dekrijgsman.nl of een bezoek hier brengen aan het informatiehuis op het Kruidpad. En natuurlijk kan men ook even bellen met ons kantoor. Dankjewel Eefje, ik vond het heel erg leuk om weer een update te krijgen uit de krijgsman. Nou, zeker Romy, die houden erin, hè? Zeker op zo'n zomerse dag als deze. Altijd leuk om te doen.